Het gebeurt wel vaker dat er best naar het stek smieten worden, vooral in vakantietijd. Daar binnen ze nooit wies mooi, maar dat het deze gevolgen had, maakt het de vrijwillige spoor. Ik wie snel hem aan even, nou lul ik het nog iets wat woest. Dat is hier deellijn, want we zijn er zo wees op. Hè? We zijn zatrots en elke keer vertellen van samen met zwarte zwaan en dan verdikken dan hij dit. We zijn er al even al. Ben je bang dat de rest ik die in zoen? Ja, zeker ben we er bang voor. Ik wie snel hem aan achter te fjorden, maar mijn beide helpers die wie hier regelmatig horen, die wie ook al betiet het beste in hem, want hoe is gongen de zwaan? Ze zijn er gelukkig. De veearts die het voor het inskekelen is, had antibiotica vastgenomen voor de orenjonge zwan. De vrijwilligers moeten dat 6 dagen lang tatjeën. Ja, nou dat is een heel feest. Want ja, die oren zijn natuurlijk agressief. Ik moet hem haast niet een fever en dan druwen ze de fever naar het hok. En dan proberen we de oren bij de jongen bij te krijgen. En dan pakken we de jongen in van die en dan doen we met een spuitje even wat antibiotica in de snavel en dan is het klaar. Maar dat vinden hij hem net leuk? Nee. Ik ga juist dat ik al een beste tek van hier aan. Maar goed, het moet even. Hè. Maar die zwaan zijn hartstikke sterk, toch? Ja, maar goed. Mensen zeggen van net de TB komen ze kunnen hier op stukken slaan. Oh. Ze rijdt ze die wel even knap, maar nee, dat valt een slag daar. Jo, hij nog geen blauw plakken? Nee, valt daar. Luwe Boy had een duidelijke mening over beste dumpers. Nou, absoluut net mooi, lekker het zo zeggen. Maar netjes horen. Want het is natuurlijk, de mensen thuis een dier hebben en ze willen op vakantie, maar ik voor dier zwaar. En als ze dat net willen, maar ze geen dier nog schaffen, eenvoudig is niet meer eigen. Dan ben je wel die denken er ook schijnbaar.